Voordat al die keertjes uit die 18 landen van de Wraad sporthal de treien binnenkomen, wordt er nog druk oefenen voor de openingsceremonie. Want die mat vanzelfs wel goed. En het gaat goed. Here they come, Argentina! Belgium, Chili, Costa Rica, Colombia, Spain, Uruguay, Nederland! En dat is vanzelfs de belangrijkste, het oranje team. Ze worden als helden ontvangen in de treien. Het is dan ook wichtig voor Friesland. Ja, tuurlijk. Dat maakt je net vaak mooi. En vooral net als je nog actief keert. Nou, dat je vregen wordt natuurlijk ook nog aan het maar nee, geweldig om dit mooi te maken. Als je er maar een hele clubje rondkomen, maar 24 man of zo, die jaar in de oranje gekleed binnen. Ja, en als je juist hoe het al leeft, hoeveel mensen kan er nou ook alweer binnen. Ja, dan is het toch een eer dat je in de oranje uitkomt. Ja, je hebt een gevoel van dat je van Nederland keert. En dat is een gevoel van marmerkoer. En ja, keertsen is gewoon een elite team op zich. En dat is een toernooi op zich. Ja, nou kom je van je eigen land uit en ja, nou binnen alle keertjes eigenlijk weer in. Allereerst van harte welkom. Van harte welkom bij het wereldkampioenschap kaatsen 2012. En is het niet een prachtig gezicht? Al die landen en al die kleuren hier. Voor het keertsen denk ik dat het een hele goede reclame is. Ik hoop dat er van de weekend heel soort mensen komen te zien. En er zit hele leuke spelvormen bij. En ja, keertsen is leuk, maar er zijn nog meer leuke dingen dan keertsen. En dan bloedt het heen. Nee. En dan het echte officiële moment. De opening van het WK keertsen 2012. Ik denk dat het een hele mooie kans is om eens Friese keertsen natuurlijk aan al die orenlanden zien te laten. Ik de posities van het dameskeertsen, dat is bij ons een hele mooie, netjes gelijkwaardige positie. En dat is in heel soort landen is dat lang net het geval. Uit de Belgen en de Fransen, die ja, dan zeggen ze maar in iedere sectie stond je nou je met ophouden, want we hebben niks meer van je. Nou, dat hebben we eigenlijk net. En op zijn jong kan vanzelfs een demonstratie van het Friese keertsen net ontbreken. Maar op het WK worden er volle meer varianten spelen. Het is natuurlijk aan de andere kant ook leuk om die orenvarianten hier een keer te zien. En nou, ik hoop dat het Friese publiek daar ook van genieten zal. Ja, elke in het witte keertje is dat elke in van haar. Bijvoorbeeld het Largus, weet ik al maar door. Ja, daar zitten hele leuke dingen in. Er zit heel mooi keertjes in. En als dat een beetje spelen wordt op niveau, nou, dan is dat echt een heel leuk speeltje. Ja, ik ben een van de 12 opslagers en dus ja, dat is voor mij wel een hele wichtige rol. En in dit speeltje hebben we een heel soort lengte. En dat is wel de basis van dat speeltje, denk ik. Dus ja, ik heb een goed gevoel, absoluut. Bij het Largus hebben we de vrouwtitel, maar er is zeker één vrouwtitel te verdienen. En dat is die van uw eigen Friese keertsen. Of net teken? Ja, in principe mag je dat wel winnen. Ik denk dat het Orenland gauw te hut ging, heel het Friese spel. Want de Orenspel-varianten zijn toch wat trager, wat langzamer, statischer. Dus ik verwacht dat we dat winnen gaan. Maar ja, je weet het nooit. Ik in een Zuid-Amerikaans land kan best tot gekke dingen in staat wezen. Dat weet je net. En zo eindigen de openingsceremonie juster in Friesland. Vanaf Joet wordt er volledig keerst in Friesland. In verschillende varianten.